Allemaal, wat leuk jullie te zien. Ik heb een shoplog van de Action. En ik pak even mijn groot geluchtblij. Ja, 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 ja. Nu het wordt niet geknipt, niet geplakt, niet gefilterd. Zoals het is. En ik kan weer wat een beetje lezen. Goed, ik had wat gekocht bij de Action. En dat was deze. Ik wil het wel eens proberen. Even wachten, een beetje scherp stellen. Long lasting lipstick. Lipgloss en dit lipstick. Zoiets wat L'Oreal ook heeft. Nou, die heeft Max & Moore ook gemaakt, dus ik was er heel benieuwd naar. En deze is 3,58 Blossom. Dan heb ik deze nog. Een beetje roodachtig, diep rood. En dat is 3,67 Adormi. Dat is de enige twee kleuren die ik kon vinden. Dus die. En dan heb ik haar eerst. Ja, hier nagellak. Die heb ik ook gehaald. Dat vond ik ook wel grappig. Set van 2 is 1,79. Ja. 1,79. Dan heb ik ook haar elastiekjes gekocht. Deze. En die waren 99 cent. Nou, ik kreeg een beeld ontvallen. Die lipgloss was 1,39. Ja. En die Vera Douche. Dat is deze. Die was 93. Twee flessen. Dus 1,95 per stuk. Waterdempers. Deze radiators. Die heb ik gekocht voor in de slaapkamer. Dus altijd wel handig. Ook voor in de zomer. De luchtvochtigheid. Heel belangrijk. En wegwerpmesjes. Die zijn 5,95. Dus met een euro omhoog. Maar dat valt me nog mee. Oh ja, theedoeken die liggen al in de was. Dus 1,59 per stuk. En deze heb ik gekocht voor de kledingkast. Want ik merk nu dat de zilvervliesjes wegblijven. Dus die. En een draadloze muis. Deze heb ik gekocht. Die was 4,99. Heb ik afvalzakken gekocht. En 18 per stuk. Dus ik heb er 3 gekocht. Hiervan 3. Hiervan 4. Ja. 98 cent. Dus dat was bij de Action, de Acetion. Daar heb ik nog een hond. Van een mes. Een hele lange. Dat gekocht. Een riem. Voor
12,99. Spijkerbroek gekocht. Die was afgeprijsd. 50% was 44,99. En ik kreeg korting 50% 22,50. Ja. Deze is met een flarepijp. Deze is met een rechte pijp. En die was 44,99. Love Your Denim. White Leg. Dus die, dat was mijn shoplog. Dus ik zou zeggen, doe een duimpje omhoog, abonneer op mijn kanaal, druk op het belletje, blijf je altijd op de hoogte.